stilte. Alles begint in stilte. In die oogverblindende geluidloosheid waarvan ik in extase geraak als ik in haar ogen kijk. 'S Avonds, na een lange dag, stil in stilte in bed liggen. Uitademen, naar boven kijken, je ogen sluiten langzaam. Je hoort echt die zachte regendruppeltjes op het dakraam. Nadenken, herdenken, voordenken. Niets denken. Rustig. Kalm. Vredig. Maar stilte is niet altijd heilzaam. Stilte is niet altijd juist. Er bestaat ook een donkere, macabere, een andere stilte. De stilte van lezen, zien, weten, maar noodzakelijke stap niet zetten. Die stilte vormt zich om tot wegkijken. Wegkijken van het gemak. Zwijgen zonder aanpak. Dat is de stilte van arrogante angst. Maar niemand die de problemen laat staan het tegenover in de ogen wil kijken. Net als afgeplakte oren. Geen mens die de ander wil horen. De beestachtige emoties bewegen zich in richting foute kant. Realiseert zich niemand dat we aan de gewelddadige, haatdragende, slachtofferrijke top zijn beland? Er bestaat ook een ander geluid. Vanaf een bepaald punt moet men de stilte doorbreken. Van zich laten horen, doen, spreken. Zet dat luisterorgaan open en hoor. Aandachtig, maar beantwoord met jouw brein vanuit jouw zijn. Laten we zo van die haatberg met woorden en gehoor afspringen. Stappen zetten en de juiste richting vooruit. Arm die stilte, 's avonds in bed. Maar weet ook dat die stilte niet existeert in die ene chat. Zie, spreek, red. Kijk in de spiegel. Word wakker en doe goed. Stil zijn als het kan. Weerwoord bieden als het moet.